koffiebrander. Met dit apparaat brand ik mijn koffie. Dat is een 1 kilo brander. Dat wil zeggen, ik kan 1 kilo per bes branden. En ik ben nu aan het warm stoken. En ik kan haast de eerste kilo branden. Hoe wist je daarbij komen? Dat gaat een periode wederom, toen ik op zee zit. Op zo'n soort boot ben ik de eerste keer kwam, varen als leerling. Nou, we zitten dus in de mesroom, ben in de boot de koffie drinken. En zo is het ontstond een beetje, op zo'n soort boot. Wat wie is een koffiedrinker? Nee, ik lustte helemaal geen koffie. Ik had het nog nooit gehad. Ik had misschien wel eens een slokje aan mijn pakken hebben, maar dat weer net lekker. En toen heb ik er wat een keer van gekregen. Had ik het nooit gehad, totdat ik op zee kwam. En iedereen daar koffie dronk. Ja. Dus op zee heeft je ook koffie drinken geleerd? Ja, zo is het ook kwam, ja. Omdat iedereen daar koffie dronk, wie het normaal dat je zelf wat een beetje meegong was, val je een beetje boet in de boord, zeg maar. Ja. Letterlijk? Ja, letterlijk, ja. Er zijn meer mensen die een bakje koffie heel erg lekker vinden, maar die beginnen nog net hun eigen koffie te branden. Nee, ik vond het heel bijzonder hoe het product maken wordt. Van een green en rauwe koffiebeen, het ben best als het ware. En in de best zitten twee pinda's, liet je het wel. Dat zit dus in zakken en dit is de rauwe koffie, groene koffie. Het roept een beetje naar gas. En met dit product kost uiteindelijk niks, dat het hier uit. Maar het is brandweer. En dat doe je in zo'n apparaat. En dat is wel een vrij bijzonder proces. Hoe je van iets wat je net kan drinken naar iets wat heel lekker is. Dat je het zelf kan maken, dat vind ik mooi. De brander is nu ongeveer op temperatuur. En we kunnen nu de green en rauwe koffie in de brander laten vallen. De koffie is nu vanuit de trechter in de trommel gaan. En wat je nu hebt, ben de groene koffiebeen die in de ronde draaien. En dan doen we de uitzoek wat omhoog. Want als koffie brandt, zit er vocht in, ongeveer 8 tot 10%. En die komt er normaal uit. Roept de hele buurt nou dat er koffie aan branden is? Maar de meeste buurten vinden het net slim? Nee, het ruikt wel fijn. Wat vind je nou echt zo leuk hoor? Ik maak graag drinken. En ik vind het mooi dat oren mensen ervan kunnen genieten. En altijd positieve reacties, mensen vinden het lekker. Koffie had nu de temperatuur van 208 graden bereikt. En dan open je de klep en dan valt het in de koeltrommel. En door die trommel valt het heel snel uit. En dan heb je de juiste temperatuur. Maar vies dit mooi? Ja, dit soort eindproduct dat vind ik mooi. En naast om het te drinken maak je ervan, ja, dat is een fijn spul. En wat is het geheim van echt een hele lekkere koffie? Lekkere koffie, dat is net te bitter en net te slap. Sterke koffie, dat gaat vaak samen met bittere koffie. Dan had de koffie te lang in de brander zitten, dan wordt het zwart, dan begint het te glimmen, aan de bovenkant komt de olie eruit. Als je te kwad in de brander door, wordt het te licht simmer, dan ben de smaak net helemaal ontwikkelen. Als je krijgt het punt vinden wat er tussenin gaat zitten, nou, dan heb je een lekker bakje koffie. En heeft u dat ideale punt voelen? Ik denk het nou wel, ja. 208 graden voor dit type been, ja. Ik denk wel dat dat de juiste smaak is. Het is lekker.